Nou ja, we zijn een acrobatiek duo. Dus ik til Jasmijn op. En normaal gesproken is dat een hele grote man of hele sterke man met een heel klein licht meisje. En zoals je kan zien zijn wij even lang. En dat maakt ons nogal vreemd. En heb jij nooit, als zij jou de lucht in tilt, dat je denkt, oh jee, als ze me maar niet laat vallen? Nee hoor, nee, absoluut niet. Nee, er zit echt 100% vertrouwen achter, anders dan zouden we het ook niet kunnen doen. Nee. En kijk, sowieso wat we in de piste doen, of wat we op het toneel doen, of waar dan ook, dat is allemaal gewoon, nou ja, 100% wil ik niet zeggen, want dat brengt een beetje ongeluk, maar dat is wel zo zeker, dat kunnen we bijna met onze ogen dicht.